focus on what's real, man. Skateboard is niet handig om mee te nemen, maar diverse varianten hier liggen gewoon in de natuur. Gaan we gewoon even lenen. Ik hoop dat het een beetje gaat met de wind vandaag. Sorry voor het geluid of wat. We gaan door. Deze tas. Hebben een aantal producten. En daar gaan we eens even wat beter naar kijken. Allereerst begin ik met een algemeen advies. Ik weet niet of je vegetariër bent, veganist. Of je een melkallergie hebt of iets dergelijks. Dit is een advies. Handige tips. Voor de normale gemiddelde Nederlander. Ik verbied de leden van mijn club niet heel veel. Maar ik geef ze wel een advies. En dat advies is dat je broodbeleg moet kiezen wat minder dan 150 calorieën per 100 gram bevat. Dat is een makkelijke vuistregel. Dat zijn producten zoals bijvoorbeeld kipfilet, Duitse biefstuk of de hele lijst die je hier in beeld ziet. Dat zijn allemaal fantastische vleesproducten die je op je brood zou kunnen doen. Naast alle vleessoorten kan je ook heel veel vissoorten gewoon op je brood doen. Of zo eten natuurlijk. Er zit alleen wel één nadeel aan vis. En dat is dat het verschrikkelijk vet is. Maar daarvoor heb ik dit mooie lijstje gevonden op internet. Zoals je ziet staan hier alle vissoorten van niet vet naar wel vet. En dus met heel veel calorieën of zonder heel veel calorieën. Alle vissoorten zijn fantastisch, hartstikke gezond. Alleen je moet wel letten op de caloriewaarde, omdat sommige vissen dus echt gigantisch vet kunnen zijn. Maar wel echt heel lekker. Dan zijn er altijd nog mensen die lekker broodbeleg willen. Die zijn niet zo makkelijk als misschien jou en mij. En die zeggen, ja Raymond, het is allemaal leuk en aardig dat jij dit eet, dat gewoon op je brood doet en daar tevreden mee bent. Maar ik wil wel een beetje een lekker broodje. Dan heb je pech. Want er is niet zoveel keus. Er is wel pindakaas natuurlijk, tegenwoordig in alle soorten en maten. En je kan het ook heel makkelijk zelf maken met bijvoorbeeld wat cashewnoten. Kwestie van in de blender gooien, klein beetje olie erbij en voilà, je hebt je eigen notenboter zoals ze dat noemen. En er zijn 100.000 verschillende varianten. Sommige met wat kruiden, sommige met wat zout et cetera erin. Hartstikke lekker, simpel, snel. Google dan wel op notenboter. Een ander gezond en lekker broodbeleg product zijn eieren. Eieren kan je op 100.000 verschillende soorten maken, 100.000 verschillende manieren maken. Je kan er een boerenomeletje van maken, dus wat voorgesneden groenten er doorheen. Noem maar op, kan je hartstikke veel mee variëren. Nummer 3, mozzarella, 10 plus kaas, 20 plus kaas, geitenkaas, noem maar op. Ik heb even geen voorbeeld, want dat eet ik zelf bijna niet. Dat zijn ook hartstikke gezonde broodbelegproducten. Een ander product wat ook super lekker is, is hummus voor een broodbeleg. Pittige hummus. Ik vind persoonlijk die van de app, deze dus, die vind ik het lekkerst. Die is pittig, een beetje pikante pittige hummus. Pikante hummus. Eet ik best vaak. De normale hummus vind ik inderdaad ook niet de narse, hartstikke vies. De hummus is echt een super product. Alleen het probleem is wel dat het echt, net zoals natuurlijk pindakaas, gigantisch veel calorieën bevat. Volgens mij 325 calorieën per 100 gram. Dat is natuurlijk best wat en dat tikt best wel aan. Zo zijn er echt nog 100.000 verschillende broodbelegproducten die hartstikke gezond zijn. Wat zijn de broodproducten die ik vergeten ben en waarbij jij denkt, weet je wat Raymond, dat is wel lekker.
Laat even een reactie achter. Help je gelijk weer andere mensen die comments lezen. Hartstikke leuk. Worden we met z'n allen gewoon sterker, sneller, explosiever, slanker. Net wat je wilt. Ik zie jullie bij de volgende vlog. Voor dit een leuke video, neem eens een kijkje op mijn kanaal. Dan kan je ook gelijk abonneren. Dit was Rem Schultz, Ignite Your Fire and Grow Stronger. Hoppakee.